Alleen het grappige was, toen ik daar tekende, vroeg hij nog of Monica meekwam. En zag hij het al helemaal voor zich, hoe we samen sterren konden worden. En Monica misschien nog FC Groningen kon helpen. En andersom. Hallo, goed dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Club Hub. We zitten in onze laatste maand, maar we gaan jullie natuurlijk niet achterlaten zonder nog één keer de allerspectaculairste gasten voor jullie uit te nodigen. Heb jij onze belangrijke boodschap nou gemist? Klik dan even hier. En vandaag hebben we hooggeëerd bezoek, helemaal uit Zuid-Korea. En wie dat is, dat zie je nu. Lars Veldwijk, de voetballer die voor tientallen clubs in Nederland doelpunten scoorde, staat nu verder van huis op het veld. Na zijn breuk met Monica Geuze heeft hij de moeilijke keuze gemaakt om naar Zuid-Korea te verhuizen voor de sport. Vandaag spreken we hem vanuit Korea om te zien hoe zijn leven er daar uitziet. Ook komen we erachter hoe het alleen zijn hem bevalt. Mag ik een hard applaus voor onze internationale gast, Lars Veldwijk! Hey Lars, hallo. Hoi, goedenavond. Hoe laat is het bij jou? Want je bent helemaal all the way van Zuid-Korea. Ja, het is nu 9:15 bij mij. En hoe is het in Zuid-Korea? Want het lijkt me echt een vet land om te zitten. Heel anders dan Nederland, of niet? Ja, zeker. Sowieso de cultuur is hier heel anders. Maar het is een prachtig land. Heel veel groen, heel veel bergen. En de mensen zijn heel vriendelijk. En het is een heel mooi avontuur. Je hoort altijd dat er gekke dingen vandaan komen. Er zijn altijd gekke gadgets te vinden daar. Kan je iets laten zien? Nou ja, ik ben nu nog op de club, maar ik heb thuis bijvoorbeeld wel echt zo'n Aziatische wc-bril met, ja, geloof ik, 10 knopjes ernaast. En ik heb ze nog niet alle 10 uitgeprobeerd. Maar volgens mij 10? Kan er een heleboel met die wc-bril. Maar je woont dus nu sinds januari in Korea, waar je voor de club Yongbuk Hyundai Motor speelt. Afgelopen vrijdag heeft jouw team de eerste wedstrijd van het seizoen gespeeld. Hoe was het voor jou? Balen. Wat je zei, ik ben hier sinds januari. Het gaat eigenlijk hartstikke goed. Ik heb 4 maanden lang heel hard getraind om klaar te zijn. En we hadden zaterdag is nog 1 wedstrijd en daarin ben ik geblesseerd geraakt. Toen hoopte ik vrijdag nog wel te halen, alleen dinsdag zat mijn hele knie vol met vocht. Dus ja, ik moet nu nog heel veel wachten om echt mijn wedstrijden te gaan spelen. Want hoe is het sowieso voor jou daar nu met corona en zo? Zit je de hele dag binnen of mag je wel nog naar buiten? Eigenlijk is hier nooit een lockdown geweest. Het is hier eind januari, begin februari begonnen. Mensen hebben hier heel veel discipline en luisteren eigenlijk naar alles wat er wordt gezegd en wat er heel wordt opgedragen dan door in de Nederland. Overheid. Alles is eigenlijk altijd gewoon open geweest. Alleen is verplicht om een mondkapje te dragen. Als je ergens naar binnen gaat, wordt je temperatuur gemeten. Wow. En er zijn echt letterlijk overal waar je komt, staan handgellen en desinfecterende dingen om je handen schoon te maken. Ik ben zelfs een paar weken geleden nog op stap geweest. Hoe is het uitgaan in Zuid-Korea? Er zijn sowieso weinig, noemen ze foreigners hier, omdat de vluchten gaan niet meer. Mm-hmm. Dus ik stond echt tussen alleen maar Koreanen. Die hebben toch wel een andere manier van uitgaan. Karaoke zingen of zo? Ja, sowieso. Karaoke bar heb je hier heel veel. Nice. En ze drinken echt veel. En eigenlijk als ze niet drinken, zijn ze soms zelfs een beetje verlegen. Een beetje, durven ze eigenlijk geen eens te vragen of ze een beetje op de foto mogen. Mm-hmm. En zodra ze zeg maar hebben gedronken, dan gaan ze helemaal los. Het lijkt me sowieso geen makkelijke beslissing om zo ver van huis te verhuizen en alles in Nederland eigenlijk achter te laten. Wat waren een beetje de afwegingen die je hebt gemaakt? Nou ja, ik heb sowieso altijd heel graag wel... ik hou wel van een avontuur en ik wou graag de wereld zien. Nou ja, met voetbal heb je die mogelijkheid soms. En ik heb veel clubs in Nederland al gehad. En ja, op een gegeven moment kom je ook op een leeftijd dat je bepaalde keuzes moet gaan maken. Van, je weet dat je niet tot je 40ste doorvoetbalt. Maar heb je het ook gedaan voor het geld? Ja, daar ben ik heel eerlijk in. Wat je hier in Korea kan verdienen, dat verdien je in Nederland alleen bij de topclubs. Ja? En aan wat voor bedragen moet ik dan denken? daar doe ik geen uitspraak over. Maar ik heb een heel goed contract en ik mag zeker niet klagen. Ja, en het moment dat je te horen kreeg dat je mocht gaan naar Korea,
Hoe was dat voor jou? Ja, het speelde al een tijdje. Het speelde ook al in de zomer. Vorig jaar zomer speelde het ook al. Toen zat ik nog in een relatie en toen is het uiteindelijk ook niet doorgegaan. Alleen ja, het heeft eigenlijk elke transferperiode zijn er wel buitenlandse clubs geweest dat ik een stap had kunnen maken. Ja, uiteindelijk toen het rondkwam was ik hartstikke blij. Alleen het heeft ook wel even geduurd voordat het echt officieel rond was. Want ja, het ging nog een beetje moeilijk bij mijn huidige club toen. Ja, en als je dan nu daar zit en je weet wat je weet, had je het dan eerder willen doen? Ja, ik had het op zich wel eerder willen doen, omdat ik hier ook echt weer de focus heb op het voetbal. En dat is in Nederland soms wel anders geweest. En hoe is het met het integreren? Spreek je überhaupt de taal of ben je al een beetje ingeburgerd? Ja, ik doe wel mijn best om zoveel mogelijk makkelijke woordjes Koreaans te leren. Welke woorden ken je al? Gamsahamnida is dankjewel. Negasio is goedemorgen. Appa, pijn. Appa, Dat vragen ze elke keer. Appa. En dan moet ik zeggen, ja, ik heb last van mijn knie. Maar hoe doe je dat met trainen? Want je trainer moet toch gewoon aanwijzingen schreeuwen over het veld. Maar als je elkaar niet begrijpt. Nou ja, dat is helemaal een mooi verhaal. Mijn trainer is Portugees. Dus de besprekingen en de trainingen worden gedaan in Portugees. Dan staat er een Koreaan naast die Portugees kan. Dus die schreeuwt dan alles in het Koreaans. En dan zei ik vaak nog even 1-2 minuten een beetje om me heen te kijken van oké, we gaan nu dit doen of we gaan dat doen. En met wedstrijdbesprekingen, daar zit de assistent trainer naast me, dat is ook een Portugees en die kan gelukkig Engels. Dus die vertaalt het dan naar mij wat er gezegd wordt voor de wedstrijden. Het afgelopen jaar is best wel chaos geweest voor jou. Op wat voor manier ben je jezelf tegengekomen afgelopen jaar? Ik ben nog nooit echt in mijn leven echt alleen geweest. Dus ik ben nu 4 maanden helemaal op mezelf aan de andere kant van de wereld. Dus ja, hoe je jezelf dan tegenkomt, dat is soms wel keihard. Maar voel je je ook wel eens alleen? Ja, ik heb bijna altijd in relaties gezeten. En als ik in Nederland ben, dan ga je heel snel naar vrienden of ergens. Ja. Of ga je ergens naartoe. Maar hier heb ik echt geleerd om ook alleen te kunnen zijn. De rust in mezelf daarin gevonden. Zou je wel weer een relatie willen of vind je het wel prima nu zo even alleen? Ja, je weet natuurlijk nooit hoe het loopt. Maar op dit moment heb ik er wel voor gekozen om echt te leren alleen te zijn. En ook... En ook daarin mezelf gelukkig te worden. Mm-hmm. Maar ik hoop natuurlijk wel ooit weer met iemand op iemand verliefd natuurlijk te worden. En daar een goed gevoel bij te krijgen. Het is zeg maar uitzonderlijk al om professioneel voetballer te zijn. Maar zelfs voor een voetballer heb je een uitzonderlijk leven. Want eigenlijk alles wat je de afgelopen jaren hebt gedaan werd breed uitgemeten in de pers. Mede doordat jouw ex Monica eigenlijk jullie hele leven vlogte. Hi. We hebben het dus op. Niet zo eng kijken. En Larsje dacht, doe me even snel voordat ik ga slapen. Toen had ik het opgedaan. Toen keek ik op de verpakking. Ik moet dus 30 tot 45 minuten intrekken. Geen seks voor jou. Voor mij? Je doet net alsof het voor jou een tractatie is. Nu was niet iedereen daar heel enthousiast over, want toen je voor Groningen speelde, heeft directeur Hans Nijland aangegeven dat hij het eigenlijk maar niks vond dat jij in die vlog zat. Snap jij waarom hij dat vond? Uiteindelijk wel. Alleen het grappige was, toen ik daar tekende, vroeg hij nog of Monica meekwam en zag hij het al helemaal voor zich hoe samen sterk konden worden en Monica misschien nog FC Groningen kon helpen en andersom. En vonden ze het helemaal geweldig. Hij zag het eerst eigenlijk gewoon als een goede promoactie of zo voor de club. Ja. Hij was er eerst echt heel enthousiast over. En waarom is dat dan toen omgeslagen? Nou ja, ik heb toen al vrij snel wat problemen daar gekregen met de trainer. Toen heb ik ook privé wat keuzes gemaakt die misschien niet heel slim waren voor mijn voetbal, voor mijn carrière. En ja, dat was dan te zien in de vlog. Terwijl als een andere speler dat doet... Daar waren ze niet heel blij mee. In de documentaire serie Like Monica, die is onlangs uitgekomen op Videoland, spreekt ze niet heel positief over jou. Ze verwijt je zelfs dat je bent gevlucht naar Korea. Kan je hier een beetje in vinden? Ik heb me daarover uitgelaten de dag na de eerste aflevering, geloof ik. En ik snap zeker wat ze daarin bedoeld heeft. Of hoe ze het misschien wou zeggen. Alleen toen hadden we op dat moment hadden we ook geen contact. Dus ik denk dat ze toen ook een beetje in emotie heeft gesproken. Mm-hmm. En gelukkig is dat nu allemaal opgelost. En zijn er in de andere afleveringen gelukkig andere beelden gecreëerd. Waarin we
allebei laten zien hoe hard we ons best doen om goede ouders te zijn voor Sarah Lissie. Want hoe is die band nu met je kinderen? Hoe spreek je ze? Hoe gaan zij ermee om dat hun papa nu even weg is? Ja, ontzettend moeilijk. Toevallig vandaag hebben mijn kinderen elkaar ook weer gezien. Dus het was een heel mooi moment en daar heb ik mooie foto's en filmpjes van gekregen. Dus ik weet niet hoe lang het nu nog zo zou blijven en het is op dit moment heel veel facetimen. Mijn zoontje is 4, die belt me geloof ik 8 keer per dag zelf. en ja, met Sarah Lissie is het wanneer het uitkomt met Monica en met haar, dat ze bellen, maar dat gebeurt bijna elke dag. Dus. Ja, afgelopen jaar heb je in Nederland je eigen tattoo shop gestart. Hoe run jij een tattoo shop vanuit Korea? Ja, dat was ook een beetje ongelukkige timing. Ik heb in november samen met mijn beste vriend een tattoo shop geopend en in januari vertrok ik. En wat zijn je beste vrienden ervan? Nou ja, kijk, ik heb het wel altijd gezegd, ook toen ik net met Monica ging, woonde ik in België. En toen zei ik ook van ja, ik heb tot mijn 34ste geen vaste basis, want ik kan morgen zomaar naar de andere kant van de wereld moeten. Hoe ik het run is ook weer met veel facetimen. We hebben een groepsapp met de tatoeëerders daarin. En die passie van tattoos, waar komt dat vandaan bij jou? Nou ja, ik heb mijn eerste tattoo gezet toen ik 17 was. Toen heb ik 3 maanden lang lopen zeuren bij mijn moeder. Mijn ouders allebei hebben geen tatoeages. Dus de passie weet ik niet echt. Ik vond het gewoon heel mooi. En toen ik 17 was, heb ik 3 maanden lang bij mijn moeder lopen zeuren. En ik denk dat ze tot de dag van vandaag daar spijt van heeft dat ze toen ja heeft gezegd. Begin van het einde. En is er ook één waar je spijt van hebt? Oh ja, genoeg. Mag ik er één zien? Ja. Bijvoorbeeld mijn rechterarm, ja, dat is nu 10 jaar oud en ik vind dat zelf niet zo heel mooi meer. Mm-hmm. Maar ja, ik heb ook nog tatoeages met mijn ex, dus ja. Ja, maar echt? Daar heb ik niet zo heel veel spijt van. Want dat is toch de regel? Ja, dat is de moeder van mijn kind en ik heb daar niet zo heel veel problemen mee. Maar ja. Ik vind meer dat zeg maar, deze tattoo is gewoon echt niet mooi en dat vind ik erger dan een tattoo met betekenis. Mm-hmm. Oké. Nou, Lars, het biechthok zit erop. Hey, wat is het eerste wat je straks gaat doen als je kinderen weer ziet, als je in Nederland bent? Alleen maar leuke dingen doen, lekker met ze op vakantie. Mm-hmm. Nog ja, eten gewoon, wat je gelijk gaat nemen hier in Nederland? Ik hoorde, je hebt een dropverslaving. Nou, dat valt dus wel mee. Ik heb op Instagram vorige week geplaatst dat ik drop aan het eten was en ook aan die Koreaanse jongens gegeven heb. Alleen, dat is zo raar. Je zit in een ander land en opeens ga je stroopwafels, kaas, drop missen. Terwijl ik in Nederland eet ik het bijna nooit. Nee, de tata komt in je naar boven. Ja, echt, ja. Ja. Nice. Hey, ik wil je bedanken voor dit gesprek. En ik wil jullie bedanken voor het kijken. Dit is onze laatste maand, maar we gaan natuurlijk gewoon door. Vrijdag zijn we er weer met een flashback video. Dus hou dat in de gaten. Later!